Zo. Oké. Een lekker kopje koffie. En hallo allemaal, Dutchies to be. Dit is de laatste video van 2020. En in deze video ga ik jullie vertellen over het afgelopen jaar. En ook mijn plannen voor het komende jaar, voor 2021. Volgens mij is mijn camera een beetje laag. Dus zo. Oké, dit is beter. Als jullie mij al een tijdje volgen en je hebt mijn laatste video gezien van 2019, dan weet je misschien dat ik 3 goede voornemens had voor 2019. En dat waren deze. Ik heb 3 goede voornemens. 1. Heel veel meer video's maken, zodat iedereen over de hele wereld Nederlands kan leren. Nummer 2. Weer beginnen met yoga. I need it. En nummer 3. Ik wil al heel lang weer naar Latijns-Amerika. Dus dat moet er dit jaar maar echt van komen. Dus ik wilde in 2020 meer yoga doen. Heel graag naar Latijns-Amerika gaan. En ook meer video's voor jullie maken. Nu wil ik per goed voornemen kijken of ik dat ook heb gedaan dit jaar. Nou, eigenlijk is het enige goede voornemen dat ik echt heb waargemaakt dat ik meer video's voor jullie heb gemaakt. Want in 2020 heb ik in totaal 58 video's gemaakt. En dat is inclusief deze video. Dus 58 video's. Iets meer gemiddeld dan 1 per week. En ja, ik denk dat ik dus dat doel en dat voornemen helemaal kan afvinken. Check. Gedaan. Toevallig heeft YouTube mij vorige week een overzicht gestuurd van 2019. En daarin stonden de vorige statistieken wat ik dit jaar allemaal heb gedaan. En dat was dat in totaal jullie bij elkaar 5843 reacties hebben achtergelaten. En dat was tot en met vorige week. Dus 5843 reacties van jullie. Dankjewel. En jullie hebben ook mijn video's 10.532 keer gedeeld. Oh my god. Toen ik dit las, dacht ik, hè? 10.532 keer gedeeld. Dus ik neem aan via Facebook, via WhatsApp, via e-mail, via LinkedIn. Ik weet het niet, maar jullie hebben echt mijn video's veel gedeeld. En oh, dankjewel. Ik vind het echt zo cool. Nou ja, ik heb dit jaar 14.565 abonnees gekregen. Tot en met vorige week. En bijna 800.000 views. Namelijk 793.424. Oké, dus zeg mij na thuis. 793.424. Serieus, aan het begin van 2020 had ik dit niet verwacht. Ik ben echt zo blij en ik ben zo dankbaar en ik vind het echt fantastisch. Dank jullie wel. In het afgelopen jaar heb ik heel veel video's gemaakt voor beginners. En dat hoorde bij de beginnerscursus. Ik wilde dat graag maken. En ook veel video's over zinstructuren, over de woordvolgorde in het Nederlands. En ja, die wilde ik ook graag maken als 2 basiscursussen voor jullie. En daarnaast natuurlijk ook heel veel andere verschillende soorten video's. Van alles wat. En ik ga straks vertellen wat mijn voornemen is qua video's maken voor volgend jaar. Want eerst nog even iets over de andere 2 voornemens die ik had voor 2020.
Nou, de eerste was yoga. Ik wil misschien zeggen, ja, het zou voor 50%, 30% is het gelukt. En ik geef eigenlijk corona de schuld. Want ik begon in januari met yoga bij mijn favoriete yoga studio. Maar in maart kwam de lockdown. Dus toen moesten ze dicht. En in juni gingen ze weer open, dus ik ging weer naar de studio. En in juni en juli en augustus ging ik daar 1 of 2 keer per week heen. Wat oké is, denk ik. Maar ze moesten de ramen van de studio altijd open houden. En eind augustus of september of zo werd het steeds kouder buiten. En ik vond het niet meer relaxed, niet comfortabel. Dus toen heb ik mijn abonnement opgezegd. Nou doe ik heel soms een beetje yoga thuis. Maar niet genoeg. Dus nog steeds wel iets wat ik wil doen. En Latijns-Amerika. Ja, dat is ook in het water gevallen. Oh, er zit hier een haar. Ja, dat is ook in het water gevallen. En ook door corona natuurlijk. En eigenlijk zijn heel veel dingen die ik had gepland of die mensen hebben gepland dit jaar, die zijn natuurlijk in het water gevallen door corona. Dus ik wil dit wel benoemen. Ik weet dat ik niet de enige ben en ik wil ook niet te grappig erover doen. Want het is een verschrikkelijke situatie, een verschrikkelijke pandemie. En ik hoop dat we er snel uitkomen. En ik hoop dat het ook goed gaat met iedereen en met jullie. Dus ik ga niet zeggen, ik ben niet naar Latijns-Amerika gegaan door corona. Dus ik heb dat niet gedaan dit jaar. Maar ik ben wel helemaal gezond en eigenlijk ben ik daar ook veel blijer mee. Ja, dat gaat dan misschien naar volgend jaar, misschien later. Eerst moet alles, de wereld, weer een beetje stabieler worden. En met dit gezegd hebbende wil ik naar volgend jaar gaan. Ik heb er natuurlijk geen invloed op hoe het volgend jaar gaat met onze wereld, met corona, COVID. Ik kan alleen maar hopen. En ik hoop voor iedereen, alles en iedereen dat het snel beter wordt. Dan gaan we kijken wat we verder gaan doen. Dus mijn droom om ooit naar Latijns-Amerika te gaan, die is er uiteraard nog steeds. En ik zet daar geen deadline voor. Maar ik moet toch wel weer voor de zoveelste keer mijn Spaans oppakken. En dat gaat echt zo. Dus ik ben begonnen met Spaans leren in 2015. Eind 2015. Nee. 2017 denk ik. En ik heb soms les gehad. En ik ben 1 keer naar Costa Rica gegaan en 1 keer naar Valencia gegaan voor echt een intensieve cursus. En dan gaat het echt woep. En dan ben ik thuis en dan doe ik soms een beetje zelfstudie, maar dan gaat het woep. Dus wat ik wel kan doen in het komende jaar is me toch weer echt toeleggen op Spaans. Dus ik wil weer Spaans leren. Ik ga Spaans leren. Ik zal Spaans leren. Dat klinkt beter. Ik zal Spaans leren. Echt voornemen. Een belofte aan mezelf. Ik zal dat doen. En yoga. Ja, ook yoga. Ja. Of iets anders. Ik hou ook van wielrennen, fietsen. Maar waar ik woon is niet zoveel natuur. Dus dan ga ik niet zo snel op mijn fiets. Want door de stad fietsen, daar is niks aan. Nee. Dus vroeger fietste ik veel meer. Bijna elke dag wel 1,5 uur. Want toen woonde ik meer in een natuurgebied.
niet echt natuur, maar meer groen. En toen fietste ik veel. Dus ik moet toch iets in mijn hoofd, een knop omzetten en denken, we gaan ervoor. Dus yoga of fietsen of weet ik veel, dansen. Iets aan lichamelijke beweging. En we gaan natuurlijk verder met heel veel meer video's maken. Ik wil jullie elke vrijdag weer verrassen met een leuke, nieuwe, interessante video. En ik wil graag 1 cursus maken. Of ik ga 1 cursus maken dit jaar, minimaal. En dat wordt een cursus voor intermediates. Beginners plus intermediate studenten. Dus ik heb de beginnerscursus gemaakt en dit wordt een vervolg. En dan verder natuurlijk video's over woorden, over zinnen, over klanken, over dingen buiten en interactie met mensen. Maar dat is beter als corona een beetje minder is. Want nu met mondkapjes op is het bijna onverstaanbaar zelfs voor mij. Wat mensen zeggen. Ik zit steeds. Wat? Sorry? Wat? Wat? Ik versta je niet. Wat? Dus dat wordt voor jullie helemaal moeilijk. En dat komt misschien aan het eind van 2021 weer. Maar in de tussentijd heel veel andere leuke video's op elke vrijdagmiddag. Nou ja, Nederlandse tijd, vrijdagmiddag. En natuurlijk blijf ik ook verder gaan met teksten schrijven, podcasts opnemen, extra materialen maken voor patrons. Dus voor iedereen heel veel materialen om nog steeds meer en meer Nederlands te leren met Kim. Juist. En ik daag jullie uit om in de reacties iets te vertellen over wat je hebt gedaan het afgelopen jaar. Of iets wat belangrijk was in jouw leven. En of wat jouw plannen of goede voornemens zijn voor 2021. Op donderdag 31 december is het oudejaarsavond. Dus ik wens jullie een goed uiteinde. En ik wens jullie natuurlijk ook een heel mooi, gezond en gelukkig nieuwjaar. En ik zie jullie dus in het volgende jaar. Doei! Koude koffie.